Okay. Wat wilt u hierover toespreken? Ja, ik ga heel eerlijk zijn, ik was toen ik het de eerste keer hoorde ook heel verschokken. Ik dacht, ja dit kan niet, dit is niet waar. Totdat ik Zetenay dan zelf ontmoette en ze eigenlijk bij mij op het bureau is komen uitleggen wat ze wou doen. En zei, kijk ik wil dit organiseren omdat ik heb op het nieuws gezien dat er heel veel leed is bij kinderen. En ik denk met zo'n actie dat ik geld kan inzamelen om dat te doen. En ja, ze heeft me eigenlijk ook wel geraakt. En ik denk vele mensen, ook in de media, die zeiden van... Dit is toch wel iets unieks. En uh, ik ben eigenlijk heel trots op haar. Ik ben trots dat ze in Genk woont. En trots dat ze eigenlijk uit medeleven voor anderen dit wil doen. En dan samen met een heel goede organisatie, Plan België... die daar ook heel veel expertise in, in heeft, uh, dit op poten zet. En vandaag ook dat wij vanuit het stadspersoneel een ophaling hebben gedaan. En wij eigenlijk 1700 euro hebben geschonken voor vandaag. Uh, van alle personeelsleden namens de burgemeester mocht ik dat overhandigen. En ik denk dat het ook duidelijk aangeeft van, ja, dat heel veel mensen in haar geloven. En dat is heel belangrijk. Zij heeft heel veel mensen laten nadenken van oh je hoeft niet volwassen te zijn, je moet niet goed georganiseerd zijn met een hele grote organisatie. Je kan als individu, als klein meisje, maar wel enthousiast en overtuigd iets in beweging brengen. En ja kijk, als je dat hebt in de gang, dan kan ik alleen maar gelukkig zijn. Zes zes zes. Gang kan wimdrize. bu konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz ve 1700 euro toplamışlar kendileri. Okay. Güneşli bir günden genkten ee, bu güzel kızımızın yaptığı bu organizasyonun e, bu organizasyonda bulunuyoruz. Şöyle kısaca seyircilerimiz biz seni tanıyoruz artık. Seyircilerimiz de tanısın. Merhaba ben Sıtınay. 10 um, yaşındayım. Um, ben için um, bir hayır kurmak istiyorum. Um, ve ...ya... Bir... Çocuklara hayır toplamak için Yani bunu nasıl oldu Nasıl ee, bu geldi aklınıza Böyle bir fikir Çünkü ee, televizyonda her zaman ee, Çocuklar öldüğü ve hatta büyük insanlar Öldüğünü görüyorum Ve ee, artık istemiyorum Ölmesinleri için ee, şey yapmak istiyorum Büyük ee, Büyüklerimize Bakanlarımıza devlet bakanlarına Başkanlarımıza duyurular yapmak istiyorsun Evet Ve ee, onlar da ya belki hayır konumlarda yardım edebilirler ve yardım edebilirseler onlara da iyi ve insanlara da iyi. Evet, çocuklara yardım etsinler diyorsun. Evet. Yani isteğim bu. Yani o çocuklar daha ağlamasınlar, üzülmesinler. Evet Değil ve mi? yemek olsunlar. Onlar da okuyabilsinler. Evet okulları olsun, okula gitsinler. Mutlu olsunlar değil mi? Evet. evet. Bunları istiyorsunuz. Bunun için de böyle bir güzel bir e, günü organize yaptınız. Herkese teşekkür etmem, ge, e, etmek istiyorum. Arkadaşlarıma, e, aileme teşekkür etmek istiyorum. Ve her, herkes, geldiği herkese teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Evet. E, her destek verene, e, buraya gelip de seni destekleyene teşekkür etmek istiyorsun. Evet. E, i̇nşallah... E, bu çocuklar senin sayende bir sıcak yuvaları olur. Evet inşallah buradan da tüm büyüklerimize, devlet yetkililerimize sesimizi duyurmuş olmuş oluruz. Değil mi? Teşekkür ederim. Evet biz sana teşekkür ediyoruz. Sen de mutlu olursun inşallah. Volunteers van Plan Denburg. Ehm Plan heeft overgans het land werkgroepen die dus in vrijwilligerswerk de doelstellingen van plan proberen waar te maken. En dat is gericht op kinderen, altijd op kinderen. En dat is in de derde wereld dus, dat wij in meer dan veertig uh, landen hulp verlenen. En dat gaat over plan internationaal, gaat over heel grote sommen. Zijn jullie momenteel met uh, een activiteit bezig? Of hebben jullie een doel uh, waar dat jullie op gericht zijn? Dit gaan we dit jaar doen? Ja, dat klopt, want elk jaar kiezen wij een thema. Soms als dat een heel groot thema is, houden we dat een tweede of een derde jaar aan. Maar dus vorig jaar hadden wij dus de bouw van een school in Cambodja eh, voor En daarvoor moesten we 25.000 euro bijeenhalen. Die doelstelling hebben we gehaald. En nu zijn we bezig met de ondersteuning van kleuteronderwijs en onderwijs in Peru. Dus dan in Peru? Zit, ja, dan zitten we natuurlijk in Amerika. En eh, vorige keer was het in eh, Zuidoost-Azië. Maar dat kan over, overal in de wereld zijn. We hebben ook een, een jaar of drie geleden. Hebben we eigenlijk ook een actie gehad voor Burkina Faso, dan zaten we in Afrika. En dat was om, uh, een actie om de kinderen die geen naam hadden een naam te geven. Omdat als je geen naam hebt, dan kom je ook niet in aanmerking voor gezondheidszorg en voor onderwijs. En dus dan zit dan je achtergesteld sowieso. En dat is ook heel goed geslaagd. Uh, hoe zijn jullie in contact gekomen met Zetina, uh, een man, een uh, tienjarige meisje, die dat georganiseerd heeft. Uh, hoe is dat gekomen? ja hoe dat gekomen is op zekere moment krijg ik dus een mail vanuit Brussel dat er iemand contact had opgenomen met Plan Brussel om te vragen of zij konden ondersteuning hebben voor een benefiet die georganiseerd werd in Genk en dan, en dan werd aan mij gevraagd dus om uh, dat te ondersteunen en om kennis te maken en dus naar Genk contact te nemen dat heb ik dus gedaan en zo staan we vandaag hier. Nu zijn jullie Citenay uh, eigenlijk de man aan het ondersteunen bij jullie vrijwilligers. Ja, het is zo dat Citenay uh, zelf een actie heeft opgezet, een benefiet-evenement, uh, dat vandaag doorgaat. En haar doelstelling is dus om de kinderen. Ze heeft blijkbaar op tv een uh, uitzending gezien waar dus voor plan werd opgeroepen om daaraan deel te nemen. En Suttenaai had dat zo getroffen, hebben ze mij verteld, dat zij eerst haar weekgeld daar wou aangeven, maar dat vond ze niet genoeg. Dan zei ze, ja, met mijn spaargeld, hoeveel heb ik dus in mijn spaarpot zitten, maar dat vond ze ook niet genoeg. En dan ten derde heeft ze gezegd, ja dan hou ik maar een benefiet hè, voor die plankinderen. Want dan komt, daar, dan komt daar veel meer in de pot en dan kan ik werkelijk iets doen voor die kinderen.